Hallo allemaal, Casper of Mr. Quickfingers hier en welkom bij mijn eerste upload naar FIFA Nederland. Mijn eerste upload is eigenlijk direct ook een nieuwe serie, namelijk een player review serie, ook genaamd Doen of Niet Doen. En daarbij ga ik dus eigenlijk een speler gebruiken en dan na de hand van 10, 15 wedstrijden ga ik beslissen of hij een goede speler is, een slechte speler en of dit geld waard is of niet. En zoals jullie eigenlijk al kunnen zien op de afbeelding gaat de eerste aflevering over Inform Felipe Melo, de bronzen goalkeeper voor Galatasaray. Eigenlijk is hij normaal geen bronzen goalkeeper. Normaal is het een gouden middenvelder. Alleen hij heeft een bronzen informkaart gekregen omdat hij een penalty in de 90 minuten uit wist te houden, waardoor zijn team met 1-0 wist te winnen. Er is eigenlijk niet heel veel aan om zijn in-game statistieken te laten zien van de inform, aangezien die gelijk zijn aan de statistieken van de gouden speler. Echter heeft hij wel keeperstatistieken natuurlijk gekregen. Maar we gaan eigenlijk direct naar zijn reddingen en naar zijn solo's. Echt heb ik geen goal weten scoren, alleen een penalty. Jammer genoeg wist ik geen enkele solo erin te schieten of een vrije trap. Wel wist ik een vrije trap op de lat te schieten, maar verder kwam ik eigenlijk niet. Maar ja, in ieder geval over Felipe Melo. Als keeper, als bronzen keeper, is het wel echt een hele goede keeper. Dat zeker. Voor bronzen, tegen bronzen mensen kan hij wel aardig keeper in ieder geval. Zilver wordt dan moeilijk en goud, daar komt hij gewoon echt niet bij in de buurt. Het is gewoon niet echt een keeper. Het fijnste aan hem is wel dat als je met hem uitkomt, dan, ja, hij werkt gewoon op een of andere manier, werkt hij de bal weg en vloeit hij direct de tegenstander. Zijn aggression is namelijk 88, hij heeft geloof ik 87 strength. Hij heeft 79 sliding tackles, 83 staande tackles. Dus in principe is hij een hele sterk speler, hij is ook direct de snelste keeper. Hij heeft namelijk geloof ik 72 pace, terwijl Luciano 2 minder pace heeft. Dus hij maakt hem wel direct de snelste keeper. Hij heeft 2 sterren skill moves, terwijl alle andere keepers 1 ster heeft. Dat zijn eigenlijk de grootste voordelen van hem. Qua keeper, hij maakt soms echt ontzettende blunders. En de andere keer houdt hij ze weer geweldig eruit. Het is heel erg wisselvallig. In het begin speelde hij heel goed voor mij. Daarna was het echt steeds minder geworden. En uiteindelijk was het echt slecht geworden. Ik weet niet of het aan het team lag. Ja, ik speelde ook gewoon niet goed. En ik wou hem eigenlijk uittesten. Dus ik liet eigenlijk veel kansen gewoon doorkomen. Zodat ik kon testen of hij echt goed was. Maar hij houdt in ieder geval wel een hele hoop schoten eruit. En hij hoort denk ik ook echt gewoon bij de top 5 bronzen keepers. Waarmee hij eigenlijk vergeleken kan worden. Of hij het waard is. Ik heb er 200.000 voor betaald. Ik had eigenlijk verwacht dat de prijs naar 100.000 zou zakken. Echter was het niet het geval zo. En mijn uploaddatum die naderde. Dus ik dacht, ik koop hem maar gewoon. Maar ik heb wel een beetje geluk aangezien hij nu al voor 330.000 gaat. Ik weet niet of hij meer waard wordt. Ik denk het haast niet. Maar of je hem nou echt wilt. Ja. Voor 220.000 vind ik het echt veel te duur. Of ja, voor nu zelfs voor 330.000. Voor veel te duur voor een bronzen keeper. Er zijn betere bronzen keepers die echt gewoon 1000 of 2000 misschien maximaal kosten. Hij is wel, het is echt gewoon een collectors item. Zo kan je hem eigenlijk zien en daarom is zijn prijs ook gewoon zo duur geworden. Het is hetzelfde als bijvoorbeeld een voetbalkaartje van 50 jaar geleden. Die levert soms misschien 10.000 op aangezien er nog maar 3 van zijn. Terwijl de prijs van zo'n kaartje maken kost je misschien 1 euro. Nog niet eens, nog langer na niet eigenlijk. Maar het is echt gewoon een collectors item. Het is leuk om eens een keer in een bronzen toernooi om bijvoorbeeld in te brengen en naar voren te lopen met de keeper. Hij heeft nog een aardig schot voor vrije trappen, dus dat is ook leuk om te nemen. Solo's qua longshots viel me erg tegen. Ik heb namelijk ook zijn normale kaart gehad. En daarmee lukte longshots, ja, ze gingen er niet in, maar ze gingen wel gewoon goed op doel. Terwijl bij Felipe Melo is het een heel ander verhaal en gaat daar gewoon alles naast of achter of soms slap schot lijkt het wel. Het lijkt wel alsof zijn gewone statistieken slechter zijn geworden. Terwijl de waarden eigenlijk nog wel hetzelfde zijn gebleven. Of je moet kopen. Nee. Voor 300.000 zou ik hem echt niet kopen. Het is totaal geen aanrader om hem echt in je team te hebben. Alsof je denkt van, oh, dat is echt de beste goalkeeper. Hij kost 300.000, dus hij moet echt geweldig zijn. Nee, het is gewoon een collectors item. Daarmee kan je het eigenlijk vergelijken. En ja, ik ga hem zelf ook gewoon verkopen. Als het nou echt een geweldige keeper was, dan zou ik hem nog bewaren. Want dan zou zijn prijs nog echt keihard stijgen. Misschien nu nog steeds, aangezien hij toch 2 sterren skill moves heeft. Ik denk het haast niet. Maar ik ga hem verkopen. Ik vind eigenlijk een miskoop voor dat geld. Ja, bedankt voor het kijken. Laat even achter wat je er eigenlijk van vond.
Subscribe FIFA Nederland, subscribe mij, subscribe de andere members van de crew eigenlijk. Ja, volg ons op Twitter, volg FIFA Nederland op Twitter, blijf ons eigenlijk supporten. Geef durven de duimpjes omhoog, favorieten toevoegen misschien. Werkt allemaal, het is eigenlijk gewoon heel positief, vooral het begin. Het ging ging onverwachts goed, erg blij mee. Maar ik hoop dat jullie wat aan hebben gevonden en tot de volgende keer.